Hartelijk welkom bij een nieuwe aflevering van de 3 van Grafie. Waarbij ik weer 3 anekdotes ga vertellen uit mijn TV Limburg periode. En ik begin met een liedje verrug, want dit is het liedje van Charlton Athletic. Valley Floyd Road, the mist rolling in from the Thames. My desire is always to be found at Valley Floyd Road. Ja, Paul McCartney heeft ooit The Mull of Kintyre geschreven, daar is het refrein van. Maar het liedje is dus nu van Valley Floyd Road, het stadion van Charlton Athletic. Dat werd uit volle borst gezongen als ze door in een stadion best voor de wedstrijd. En daar waren we op uitnodiging van Ad Poot. Ad Poot is een goede vriend van mij. Daar zit Maurice, Marcel, ook van TV Lim, kom een keer met en film. Dat is fantastisch om het een keer oer-Engels te doen. En wat is oer-Engels? Dat is met de auto, met z'n drieën naar Calais, door de auto op de trein, oversteken. 's morgens om 8 uur vertrokken, 's middags om 1 uur in Londen. Dan eerst het echte English breakfast, dus met de bonen, met de worstjes, met de eier. Als bodem voor de pub. Daarna tot 4 voor 3 in de pub tanken. En ik heb nog nooit zoveel lelijke mensen bij elkaar gezien als in een Engelse pub voor een voetbalwedstrijd. Er was er geen einde bij dat alle tijd niet meer had. De vrouwen hadden allemaal niet 1, 2, maar 3 rollen spek onder het shirt uitkomen. Het was afgrijzelijk, maar super gezellig. 4 voor 3. 100 meter lopen naar de grandstand. Achter de goal stingen we bij de harde kern. En ja, dan komen ze in het stadion in de Valley. Eigenlijk precies voor mij herkenbaar de Koel, want dat ligt ook in een Koel. Alleen moesten ze door toch nog net een trap kunnen mogen en bij de Koel hebben ze de trapjes omleeg. Maar ja, dat was echt Engelse sfeer. Voetballen, veel tegen. Sfeer, super. Zo erg sfeer dat als er een lange bal kwam en de verdediger dan rende er weer een gek achteraan om de bal binnen te gooien. Ik denk, laat de bal lopen, is gewoon een doeltrap. Nee, binnen proberen te gooien met een sliding, de bal in het publiek en alle mensen op de bank. Wow! Ik denk, ja, als ze maar eens laten lopen uit zichzelf de bal, gaat nooit tegen zijn aan de bal. Maar dat een beetje de sfeer door en na de wedstrijd terug naar die pub, nog een paar pints en uiteindelijk zorgen dat we de lessen trein hebben naar Calais. En dan ongeveer 's nachts 1:30 weer terug zijn. Een hele vermoeiende dag, maar een geweldige dag om een keer met te maken. En vooral de creativiteit van die Engelsen wat het zingen van liedjes betreft. Ik ga je dus net al over de Valley Floyd Road. Maar ze hadden ook een liedje gemaakt voor hun sterspeler, Nicky Bailey. Het type ruwe bolster, blanke pit, rooi haar, uiteraard rooi haar. Die vrouwt het veld op en iedere keer als hij een actie had gemaakt, dan zongen de 20.000 man, want die zaten door, hè, tweede niveau met 20.000 man. Oh Nicky Bailey, you're the love of my life, oh Nicky Bailey. I let you shake my wife, oh Nicky Bailey. I want ginger hair too. Het lijkt wel een songfestival vandaag. Maar zoek de vertaling zelf maar op, maar ik heb eerst gevraagd, ik zeg, Ad, wat zingen ze nou, wat zingen ze nou? Ja, toen vertelde hij weer, nou, ik heb het volle borst metgezongen, geweldig. Het is echt zo'n dag, verstand op 0 en gewoon met de trein. En een aanrooier voor iedereen, dus Ad, wanneer gaan we weer? Dat was anekdote 1. Anekdote 2, ik had het vorige week al aangekondigd. We hebben natuurlijk heel veel latjetraps gedaan. En nadat ik stopte met voetballen, ik was eerst voetballer, was ik bij de jeugd vooral, hey, dat is die meneer van het latjetrap. Ook leuk. Latjetrap deden we in het begin zo. Ik probeerde bekende Limburgers of Nederlanders uit te nodigen. En die moesten 5 keer sheten. En die moesten dan van tevoren aangeven hoe vaak ze dachten dat ze de lat kosten raken. Natuurlijk wel, dat moest een weddenschap. Als ze dat holden, dat aantal, dan moest ik een opdracht doen die ze verzonnen. En als ze dat niet holden, dan mocht ik wat verzinnen. En zo had ik dus ook Wilfred Gené in de studio. En die ging ook latje trappen. En die won de weddenschap van mij. Waardoor ik dus, de weddenschap was, Maurice, als ik win, ga ik in een Cambuur shirt. Wilfred Gené is fan van Cambuur. In een Cambuur shirt in de uitzending zitten bij Voetbal Inside. Dus
Helaas heb ik in de uitzending gezeten en ik denk, oh, als Johan Derksen er maar niks van gaat zeggen, oh, als hij mij maar niet afmaakt. Maar het viel gelukkig met. Ze hebben het redelijk rustig gehouden. Wat minder rustig was Arnold van der Leijden. Arnold is sowieso een heel spontaan figuur. We gingen latje trappen in het Fortuna Stadion. Hij is ook Fortuna fan. En Arnold zei, ik zit er 2 op de lat. Nou, 2 van de 5 is best veel. En ik heb nog nooit eens, ik was voetballen, want Arnold kan niet voetballen, zo concentraties in opbrengen voor een trap. Dat was echt ongekend. En wie er de eerste tegen de lat shot, toen rende er al een half rondje door het Fortuna Stadion, moesten we hem vangen. En uiteindelijk shotten er 2 op de lat. Nou, hij had een rondje door het stadion gelopen, we hebben ons kapot gelachen, de champagne ging open, de treinknek wordt gek, dat de champagne op het veld knoeide. Maar hij was zo blij. En wat moest ik doen, want ik had de weddenschap verloren, ik moest tegen hem boksen. En wie dat afloopt, moet je even kijken. Dat is een hele partij beter, 1 foutje. Oh. Moest ervan zorgen als ze hem duurder hebt. Ja, ik zeg het aan het einde. Ik was natuurlijk veel beter, maar dan ene uppercut, ja, dan best gezien. Het mooiste aan Arnold was, hij belde me 's avonds nog op. Van Maurice, ik heb dich toch heel helder geraakt dan dat ik dacht. Gaat het nog wel met je? Ik zeg, Arnold, niks aan de hand. Nee, dat viel wel mee. Ja, maar ja, dat latje trap had ik overigens... wij waren de eerste die dat gingen doen, daarna uit de hele wereld latje trap. Maar ik had dat van Frans Curver. Frans Curver had 2 spellen. Dat was Latski Patski, latje trap, en Drinski Nabinski. Dat betekende, dat was mijn favoriete spel, vanaf de 16 meter op goal zitten, alleen de keeper erin. En als ze scoorde, kon je gewoon douchen. Dus van Frans heb ik dat geleerd. Dankjewel Frans. Gaan we naar anekdote 3. En daar komen we bij Gert Jacobs, want ik heb bij TV Limburg toch wel veel vrienden gemaakt als ik daarvan nog denk. Joey Litjes, de motorcrosser, dat ongeluk heeft gehad. Juri Verlinde, de topzwemmer. Maartje Pauwme, ja, we hebben Maartje Pauwme niet, was hockeyster. En in dat riekje hoort zeker ook Gert Jacobs. En het mooiste aan Gert vind ik altijd, Gert is voor de camera dezelfde als achter de camera. Gert speelt geen spel. Gert is gewoon Gert. En ik gooi van mensen die echt zijn. En Gert had ooit in een van zijn eerste uitzendingen een anekdote over het zwarte gat waar erin was gekomen toen er stopte als wielrenner. En toen is er een tientje voor een escort service, zo'n hoerentent, is er de meisjes naar de adressen gaan brengen waar ze gewenst waren. En op een gegeven moment, Gert moest dan, dus hij moest aanbellen, hij moest afrekenen en dan in de auto wachten tot het meisje klaar was en zorgen dat het precies op tijd terug was. Dus op een gegeven moment belt er ergens aan en de man deed open. Gertje! Die rekende af. Maar ga je lekker op de bank zitten? Hier is de afstandsbediening. Hier is het bier. En Gertje zegt... binnen een uur kwam er nog even honger. Ik doe nog even een uurtje langer. Pakte ik nog een flesje bier. En dat vertelde Gert bij ons in de studio op zijn welbekende manier. Nou, ik heb in een deuk gelegen. Echt fantastisch. Met Gert hebben we ook iets ontzettend gaafs gedaan. Met Joey Litjes noemde ik net al. Maar ook met Theo Joosten van Rowanese. Ook een van die vrienden van het programma. Op uitnodiging van Joey Litjes zijn we in Amerika bij Joey Tours. Zijn we gewoon motorcrossen in de sneeuw. Daar had je achterom een heel parcours. Maar er was net sneeuwval in de sneeuw. En ik heb zelfs nog nooit op een brommer gezeten. Ik had echt zoiets, oh my god. En Joey had zijn uiterste best gedaan, voor iedereen de motor geregeld. En voor iedereen een outfit geregeld. Zoals je in beeld ziet, mijn schitterende outfit. Groot genoeg. En nou ja, die anderen die gingen erop. En na verloop van tijd ging dat redelijk goed. Heel goed zelfs. Ik heb de eerste bocht gehaald. En ik ging er aan de voorkant zeg maar op de motor en aan de achterkant ging ik traven in de eerste bocht. Net niet gevangen door de televisie bij TV Limburg. Ze zag alleen dat de motor alleen verder ging. Ik heb ze niet traaf zien vallen, maar ja. Eenmaal en niet weer, dat is niet aan mij besteed. Maar
Wat een feest was dat. Wat hebben we gelachen met z'n allen in ieder geval. Ook dat was gaaf om mee te maken. En zo hebben we nog veel meer anekdotes uit de TV Limburg, maar die vertel ik de volgende week weer. Dus bedankt voor het kijken, blijf gezond. Tot volgende week. Hoi!